Leeuwen. Uitgespeeld doelpunt. Scoren van Friese Wouden. Hij brengt de stand op 4-4. Scoren van Olaf van Wijngaard. Maar 5-5 voor Erwin Zwart. De 7-9, derde doelpunt van Laurens Leeuwen. Zeven, 11, derde score van Julie Kaluwe. En Marjolein Kroon antwoordt op in haar derde doelpunt. Zij brengt de stand op 8-11. Richard Kunst. Tegen 16 door Sanne van der Werf. Vierde doelpunt van Marjolein Kroon. Ook een prachtige goal van Olaf van Wijngaarden. Hij brengt de op 15-26. De 27, de score van Maaike Steenberg. (1928) een score van Friese Wouden. (21-29) opnieuw Wessel Bergsma. (22-29) Diana van der Horst. De volgende wedstrijd van LUK is volgende week uit naar groen-geel. De eerstvolgende thuiswedstrijd is in het nieuwjaar en wel op zondagmiddag 5 januari om 4 uur hier tegen Blauw-Wit Amsterdam. Voor nu eerst iedereen nog een heel fijn weekend. Spelers, staf en supporters een goede terugreis naar Papendrecht en omstreken. En verder iedereen hier in Friesland ook wel thuis.